Op dit moment is wat hij aan het doen is de huizen aan het schilderen met een team. En wij merken dat we daar een bijdrage aan kunnen leveren. En we zijn er heel dankbaar voor dat we daar samen in kunnen optrekken. Om mensen ook gezinnen die hier wonen, gewoon even een nieuw gezicht op het huis te geven, zeg maar. Nou, sterker nog, wij hebben die vrijwilligers, die zijn een tijdje bij ons geweest, bij onze organisatie. Maar ze hebben nu nog 2 weken vakantie. Maar ze wilden in hun vakantie nog komen helpen om te komen schilderen. En ze hebben het ook zelf voorgesteld. Ze hebben gezegd van we willen graag komen om te komen helpen om verschil te maken. Hey Rosa, Mike está haciendo algo na San Nicolás, está pinta casbio nang lagi bira lugar bira nature. I said, wow, that's a good idea, man. So if I can help, so I will come. Si bota ripara, bota wako lugar tá na welki de verdade. Lugar tá na welki, pero danke na Mike por ela bem com a ideia, parce que ela pensa que se não tá assim, quem tá assim, se não tá a nós também, so we're gonna do it.